Ja, la la. Ah, heerlijke douches. Ja, nou ja, we staan hier bij de sportkantine en de kooikamers. En ja, de douches die voelen ons net meer helemaal onder eisen. Dus wij hebben als sportstichting opdracht gedaan om daar eens wat aan te doen. En dat hebben we hier Pieter, die het overzicht houden en de zaak uitviert. Ja. En ja, het hele douchegedeelte is op mij. En Pierre en Masje komt aan Jeroen. Ja. En Willem zelf, hè? Nou, voor hand- en spandiensten. Ik denk die iedereen kent, dat heb ik dan nog niet niet. Maar specialiteiten en dat wie vind natuurlijk. Dat Weer een gouden wat hij mooi niet. We hebben er een nijverling aan, polyesterverling. Hartstikke makkelijk voor het scheen houden. Ik naar kolkjes, naar douchekapjes, keustig platen hebben op de wand zetten. Ik vanwege puur voor het scheenmaatje. Nou, de vrouw die moest nog wat, maar toch blijft het zelf voor het scheenmaatje. Nou, dat die geen waan meer. Dus dit hebben we gewoon oerheen geplakt, oertegels en heel vet in het spul. Lim erop. Nou ja, dit maakt er maar een kraan weer af, om zo maar te zeggen. Nou, na je kooltjes, na je vletten, dorpeltjes hebben we eruit halen vanwege het grijs en toestanden. Dan kun je dat mooi huppatee van de bos zien. En dan moeten we daar nog eens een drempeltje heen te klauwen. En we hebben de plafondjes binnen gestuukt, op na in de sauzen. Na je laten dit zien. Dus dan kun je een goed watsenwasje. Nou, en dan, nou ja, dit zijn de updates van de cloudboxen. Dus dat binnen zo alle fjouwen worden. Ja. Het vierde gedeelte hebben we eigenlijk alleen maar ompakt, omdat nou ja, om de kast net te groot te maken. Het is natuurlijk al een heel oud gebouw en ja, waar werd, hoe lang maar weer naar elkaar komt er ooit eens wat nieuws of net, dat is al heel ingewikkeld. Dus we hebben het beperkt houden, alleen nog het vierde gedeelte, ja. de doucherij, om daar een fixe opknapbeurt